Er zijn 8 inwoners van de Pijn binnen toch geweld van de Duitsers bij verschillende gelegenheden omkwamen. En tegelijk ben er ook 2 vliegtuigen, een Engelse en een Amerikaanse bommenwerper, hier in of bij het dorp deelkwamen. En daar ben ik 10 bemanningsleden van omgekomen. Willem de Vries was een jonkje van 10 jaar. En het is gebeurd tijdens de Maaienstaking in 1943. Toen hier de Duitsers een samenscholingsverbod aankondigden. Maar er stonden toch een aantal mensen hier in de Pijn wat binnenwander te praten. En op een gegeven moment kwam Willem daar ook bij. Toen er in een Duitse patrouille aankwam en die begon gelijk te schieten. En de eerste die ze rekken was Willem de Vries, een jonkje van 10 jaar die direct daar was. Dit brekje hier, het is een fietsbrekje, maar het is de verbinding tussen het oude deel van de Pijn en het nieuwe deel van de Pijn. Het betekent dat een hele grote, met name jeugd, hier elke dag langskomt. En ja, terug deze monumenten herinneren we aan de gebeurtenissen in de oorlog. En we willen mijn dat ik terug zo'n monument oproepen om ernaar te streven dat zulke dingen nooit weer gebeuren kunnen.